Yo, in deze video gaan we reageren op wat jullie eigenlijk met mij hebben gecreëerd. Want ik stelde het voor me, toen waren jullie het al aan het doen. Want, hoe leuk is het als jullie in de reacties, voornamelijk bij TikTok, je brommen reageren. Ja, want je kunt nu gewoon reageren met een foto sinds een tijdje al. En gaan we reageren op die bults. Tim Lubbersen. Ja, dit is een beetje een soort van sleeper. Alleen wij weten als kenner zijn dat door die cilinder en die kleinere poegkop natuurlijk geen originele is. Ja, simpel. Ja, gewoon een Tomosje. Daar ga ik niet heel moeilijk over doen. Alleen wel houdt hij, net als wat ik dus eerder al zei, een beetje die clean originele look. Zet hier eigenlijk even zo'n grijs quadro kapje op. En je hebt echt gewoon een vet totaalplaatje. Dan heb je dat grijs daar ook, zeg maar. En dan vind ik het wel echt een, naar mijn mening, natuurlijk een clean ding. Ik bedoel, iedereen wat hij zelf vet vindt. Hij heeft natuurlijk de standaard, dat zie je ook op de stickers. En dit is gewoon voor wat dit is dit gewoon een dikke 7. Twan K11. Oeh, ja, kijk, dit is een crosser die af is. Dit is fucking clean. Zelfs zijn snelgas is meegespoten geel. Vind ik echt heel vet. Die pootjesgeel zou ook nog een optie zijn, maar de rest van zijn details zijn zwart. Heel vet. Cross voorspatbord erop, cross voorkapje en zijkappen erop. Dus overduidelijk wordt hier gewoon echt wel mee gecrossed. Heel gaaf. Zijwaarts carburatiespul moet je wel mee oppassen, zeker als je zou vallen. Maar dat ga je gewoon niet. Ja, gewoon heel vet. Gewoon echt serieus. Dit is gewoon hoe je je voorstelt als je een crossertje bouwt voor je Tomos en je wilt een beetje high-end doen. Dit is die shit. Vet. Een dikke 8,5. Duncan heeft een oranje met KTM stickers Tomos, maar hier moet echt nog wel een bak aan gebeuren, maat. En dat weet je zelf ook wel, denk ik. Want jij hebt, als ik... Oh mijn god, heb je zelfs wel een werk... Ja, je hebt wel een werkende achterrem. Want voor zit er letterlijk niks. Er zit gewoon niks in dat ding. Ik hoop dat je er überhaupt afstandbussen in hebt gedaan, zodat je die afstand bereikt naar je poot toe. Want anders loopt het ook nog eens hartstikke aan. Je hebt wel een Technigas terugloopuitlaat. Die gelukkig met die extra buis die wij verkopen naar je ophanging van je schokbrekersstoel vastzit. Dat scheelt je ophanging weer, dat is netjes. Ja, is een geinig projectje, maar zeker weten nog niet af. Hier mag echt nog wel wat liefde in. Wel een goed spatbordje erop aan de voorkant, maar ook niet achter. Ja, dit is een 5'tje. Maar het heeft potentie. Het is een leuk idee. Igadolar. Igadolar. Yes, I'm so sorry. I really don't know how to pronounce your name. You got a Tomos ATX. Oh my god, I love this thing. It looks gorgeous. It looks like a proper restoration. The sticker set looks perfectly on. There's nothing wrong with this thing. Beautiful exhaust, beautiful engine. You even got a freaking tight ventilated brake disc. Yeah, then you got the best version of a Tomos ATX. This is beautiful, man. Jesus. Yeah, I mean, this is for me, I don't know that much about this thing, but if you have an ATX, this is how it should look like. 10 out of 10. Florian Kramer. Jij hebt een Nardo Grey. Het is niet zo heel erg in meer, merk ik. En dat vind ik ook wel weer mooi, want het is nog steeds leuk om te doen, maar het werd wel een beetje erg veel hetzelfde. En saai. Maar als je het dan eenmaal weer ziet hier clean met veel zwarte details. Ja, dit is wel nice. En je hebt gewoon spatborden erop zitten en dat maakt dan ook weer jouw design, want dan heb je daar ook gewoon mooi die kleur. Net dingetje. Ja, dit is gewoon leuk. Niet al te achterlijk setupje. Oppassen met die techno circuit weer. Wel een beetje laag, maar opnieuw lekker veel koppel. 7,5. Floris Zoeteman 03. Holy shit. Jij hebt echt een schijnwerper op dat ding zitten, maat. What the fuck. Als jij groot licht aanzet, jongen, dan houdt de politie jou gewoon van 2 kilometer afstand al aan. Maar goed, hey, hartstikke leuk. Misschien wil je hem wel gebruiken als reservewiel. Ik heb daar origineel zitten, mijn bobine. En jij hebt daar ook nog je contactslot weggewerkt. Dat vind ik heel clean. En dat vind ik ook heel gaaf gedaan. Want dan hou je het daar aan de bovenkant clean met alleen een snelheidsmetertje en that's it. Vind ik vet. Ook zie ik een accubakje onder je buddy seat zitten. Dus er zit een hoop elektronica wat gewoon werkt. Bar en spiegeltje heb je er zelfs op zitten. Zie ik ook zitten. Erg vet. Dus eigenlijk des te langer ik kijk naar dit ding is die nog niet zo verkeerd. Ik rate dit eigenlijk alsnog wel gewoon een solide 7. Ja, 7,5. Nee, 7. Want je hebt niet verder stickersets en dat soort dingen. Is een beetje natuurlijk persoonlijk wat je vet vindt. Dit is een Tomos 6. Zie je dat?
Dit is die kap. En Nee, dit is het joh. contactslot. Godsamme. Het past dus allemaal achter het kapje, hè? Besef die kabelboom. Ja, film je nog? Ja? Hoor je dat? Hoorde je dat? What the fuck? Dit is dus gewoon origineel. Wat? Nou ja, maakt niet uit. In ieder geval, hij is wel clean. En dan houden we gewoon de rating op een 7. Loek.pape zegt: yo, check mijn dikke Tomos. Dit is een rode Tomos. En ik vind deze heel clean, serieus. Hij is wel origineel en zeker ja, met deze uitlaat niet heel vlot. Maar de rest van de setup is wel vlot. Want je hebt zo'n 90 de hoekom zeg maar spruitstuk met een Polini CP carburateur. Een 65cc, wacht even hoor. En dan vervolgens heb je er een originele uitlaat op. Nou ja, op zich het kan, maar je hebt een hele dunne voorbocht. En daar moet je mee opletten, want dan wordt die heel heet. Dus, met andere woorden, rijker mengen wellicht die dat oplost, want benzine koelt olie niet. Maar hoe dan ook, je gaat hier echt bij far niet maximaal vermogen uithalen. Wel ziet hij er heel vet uit, is hij heel clean ook. Zeker zeg maar gewoon de combinatie, wit achterspatbordje nog origineel, heel erg gaaf. En een 102 kleine eikoplamp, zover ik kan zien van de foto. En dat vind ik sowieso wel heel sexy. Dus dikke 7,5, zeker weten. Max Reiniger, witte velgjes, wit achterspatbordje nog origineel van de bromfiets tijd. Vind ik vet. Setupje lijkt op zich wel redelijk, redelijk snel. Ja, dit is wel gewoon een dikke 7. Ja. Nog een Max. En die heeft een best wel redelijk simpele bult met een Angel Eye erop. Leuk groen kleurtje. Heeft eigen treeplankjes, zijkapjes combinatie gemaakt. Vind ik een leuk detail. Maar hier moet nog wel wat liefde in, denk ik, als je dit heel strak wil. En alsjeblieft, jongens, zet er nou een spatbord op. Echt, doe het gewoon. Minpunten. Je krijgt gewoon minpunten. Het is een 6 geworden. Geen spatborden. Vind ik jammer. Moai Fut. I don't fucking know, man. Het is wel een snorfiets. Nederlandse fiets dus. Mooi blauw. Heel clean. Spatbord ook voor. Gewoon nog netjes in kleur. Je zou bijna willen zeggen origineel. Heel clean. Mooi mooi snelgas erop zitten. Heel strakke bult. Homootje P4. Dit vind ik zeker weten gewoon een 7,5. Heel clean. Nick Hudepol. Bist du Deutsch? Oder nicht? Maakt niet uit. Hij is best wel vet. Het is een crosser. Hij heeft een leuk beetje army green-achtig, maar wel met glanskleurtje. Ja, hier zit wel moeite in. Hij heeft zelfs een powerbox. Zie je niet heel veel. Dit is best wel een leuk setupje. En hij heeft ook een hele dikke expansiepijp. En een leuk crossertje. En met spatborden. Dit is wel een dikke 8. Lekker. RVD 0187. Als dat je postcode is, hè? Maakt niet uit. Een Quadro. En dat is een Cross Quadro. En toch heeft hij weer de ambitie om modder in zijn gezicht te krijgen. Ik weet niet waarom, maar hey, wat jij wil, wat je leuk vindt. Setup 65, terugloopje, ziet er goed uit. Erg netjes eigenlijk voor de setup build, voor een crosser. Gewoon strak, wel weer echt dan dus 0 spatbord en dan het kenteken weer bij je tussen je buddy en je bagagerekje. Ik weet niet hoe jullie dat verzinnen, maar ja, oké. Alleen hij zit deels ook onder je rekje, dus je kan echt wel gezeur krijgen. Maar tegelijk met zo'n setup en geen koplamp, ja, weet je, YOLO. Boyd heeft ook een crosser, hoog op de poten. Dat is wel gewoon een EBR-brug, ja. Ook weer een extra verstraletje erop. Volgens mij moeten wij, zet even in de reacties, moeten wij meer verstraler dingetjes en zo inkopen? Moeten we dat gaan verkopen? Vinden jullie dat vet? Laat maar even weten. Biturbootje, achter ook hoog op de poten. Het lijkt bijna, het lijkt wel een verlengde, ja joh, dit is gewoon een verlengde achterbrug joh. Als je ziet hoe ver die naar achteren steekt. Ja, maar dit lijkt ook echt ineens een volwassen ding, gewoon leuk. Dit vind ik gewoon een leukie dit. Wel een pauperfiltertje, beetje jammer, maar tegelijk de rest van de setup compenseert dat wel. Dit rijdt denk ik heel lekker, zelfs terwijl het een crosser is. Maar ik denk dat hij ook gewoon wel serieus lekker rijdt. En je hebt zelfs een schijfrem voor joh. Vet! Ja, dit is gewoon een 8. Dit is leuk. Mooiste Tomos van Groningen, van Groen. Hij is best wel clean. Heeft een soort van crosskapje tussen je stuur in. Eigenlijk wel geinig verzonnen. Ja.
blauwe handvaten en blauw snelgas. Dat vind ik een leuk detail, aangezien het frame ook blauw is. Spatborden erop en blauw. Achterbrugje blauw. Stickersetje met blauw. Ja, leuk. Vind ik gewoon echt tof. Dit is gewoon op bult aan zich erg leuk. Rating toch zeker wel een 7,5. Erg tof. Trekkerspotter Tijn. Hier moet jij nog wat liefde in douwen, Tijn. En dat weet je zelf ook wel, denk ik. Maar goed, hey, je bent bezig. Je hebt een brug. Je bent lekker aan het werk. Er ligt elektrisch en gewoon gereedschap. Je weet, dit komt goed. Dus Tijn, ik geef je voor nu, voor de moeite, een 6. Omdat ik weet dat jij de potentie hebt om hier iets vets van te bouwen. Let's go. Ik wil een keer een dikke foto hebben. Of een videootje. Tag ons. Witte Tomos A35. Oh, wees hij niet wit? Oeh. Ja, hij is parelmoerwit. Zoiets. Dan verwacht ik toch eigenlijk dat je gewoon wel heet parelmoerwitte Tomos. Want jullie hebben allemaal van die naampjes. Nou ja. Hey, vet man. Het is een normaal setupje met een, ja wat is dit? Zo'n heel klein expansiepijpje. White walls erop. Vind ik leuk. Ben ik erg fan van. Ja, clean. Gewoon leuk clean. Zo'n A3MS stickersetje. Die zwarte. Jullie hebben vaak die zwarte stickerset. Misschien moeten we eens kijken of we een andere versie of zo kunnen maken. Laat even weten in de reacties als je een suggestie hebt voor een stickerset of zo. Laat maar weten. Ja, leuk. Gewoon een tof ding. Lekker simpel. Buddy seatje. Spatborden erop. In zwart. Mee met het detail. Is gewoon over nagedacht. Pro taper. Ja, hoofdstoot, hoofdkussentje, airbag. Wat je stuur. Weet niet. Ja, dat. Metalen snelgas. Leuk. Ja, gewoon een tof, simpel dingetje. 7. Tof. Nice. Ja, dat was het. Abonneer. Reageer. Houdoe en bedankt.